Ze ben je bezig, deze firma Klever is bezig met een gestuurde boring. Dat wil zeggen dat ze een nieuwe leiding hier van 30 hele meter hier onder het kanaal te boren. Dat gaat zitten en ze bent ook bezig om de leiding van de andere kant hierheen te lopen. Dat is nodig omdat de leiding die je leidt, die is van staal, die is heel verrotten en die is te lits. Dus er komt nog een grotere leiding in voor betere troststromen. Nou, het geval met de gestuurde boring, daar ben ze juist er mooi mee begonnen. Dat zo je niet in die, maar het is een beetje misleren juist. Dus ze willen hier die leidingen dus inlopen. Nou, er zit een machine die hier achter is. Die had een boorkap voorop en dan trouwen ze met een lange buis. Trouwen ze hier onder het kanaal. Dat kunnen ze dan een beetje sturen met een signaal uit die boor. Dat kunnen ze dan opvangen en dan kunnen ze aan de hand daarvan sturen. En dan komt er op de andere kant weer boven. Dan doen ze er een dikke boor aan. En dan die dikke boor lopen ze weer om. En dan komt er nog een pieper terug en dan komt de leiding weer om. Dus het gaat in 3 stappen, zo maar spreken. De buis die wordt straks verwijderen en oprommen.